Deze boerderij, dat is een kop-hals-romboerderij uit 1769. 3 jaar geleden is het dak van de schuur ingestort, een gedeelte ervan. En mijn wens was om hem op de oude manier weer op te bouwen, op de klassieke manier. En toen kwam dus het besluit wat te doen. Ja. Veel mensen in de omtrek raden mij aan om het maar plat te gooien en een klein schuurtje te bouwen. Maar dat kon ik niet over mijn hart verkrijgen. Dat vond ik zo zonde. En toen kreeg je hem de klus? Ja, klopt. Ja, dat klopt. Ja. Apart putje, denk ik. Ja, het is een behoorlijke put inderdaad. Maar ja, goed, het is bijzonder om te doen, zo'n boerderij. Het is toch de ouderwetse manier waarop het gebeurd is vroeger, dat moeten wij op dezelfde manier weer doen. Dus dat maakt het wel speciaal. Ja, je ziet het zijn oude spanten en oude manieren van timmeren, zeg maar. Om dat weer terug te brengen, dat is timmeren maakt het gewoon heel erg leuk. Ja. Dus het komt er wel op neer. Grote spiekers, kettingzaag en een bijl en en zwaar. Ja, alles is zwierder en eigenlijk niks slecht. Nee. Elk balkje, elk denkje is gewichtig. Dus, het is net alledaags. Nee. Hè? Dus het komt op een beulen gewoon? Nou ja, op een gegeven moment wel ja. En dan moet je verstaan wat ook een beetje met beleid tellen en zo wat. Weer is wat anders dan een aanbouwtje of Ja. een klein dakje van een huis, daar kijk je nog heel anders tegenaan. Als je eenmaal zo'n dak gedaan hebt, dan als je dan een woning moet doen, dan denk je ook van ja, dat kan wel op een zaterdagmiddag bij wijze van spreken, no? Dat idee krijgen van, dat is toch zo. Het is toch 1200 vierkante meter, dus dat is behoorlijk wat. Maar we zijn wel blij om het te doen in ieder geval. Ja. Het is 's winters meestal slap in de bouw en als wat dat er gaat, is het wel lekker. Ja, dan gaan we weer een mooie put aan. Dus, En het is leuk om te doen. Goeie. Hoi. Wat ben je hem onderwaan? Bij die Zitten. Wat bestaat onderwaan? Fietsen? Op de is? Nee, dat liep het zo. Nou, nog eens een stukje dan. Oh, laat maar even. Nou, net enthousiast. Zitten ze een beetje stoer te doen? Ja, het is wel voor Jim volgens mij. Oh. Ik denk het wel. Ja, hè? Ja. Maakt het wat indruk? Nee, net echt. Nee? Nee. Dus al die moeite van hun is eigenlijk voor niks. Nee. Nou ja, als wij het leuk vinden, maar ze dwaan toch? Maar Jim denkt net van, goh, wat een leuke jongens nou. Nee. Wat was het eigenlijk om die famkes een beetje... Hij had er al in. Ja, had er al een vriendin? Net hier. Welke, die? Ja. Dus Jim en Twan hebben wat mooi akkoord. Ja. Nou, leuk. Ja. Maar en waarom vast op haar? Ja, dat is een lekker ding. Juist. Maar ze is wel wat grutter dan jij volgens mij. Ja, wat een man mijn leven. Maar dat is net een vriend. Nee. Nog net. Dus veel stond stiekem een beetje om die hinnen. Stiekem. Maar Jim is maar een beetje de... Verder met de hangjeugd. Ja. Soort van. Ja? Ja. En is dat een beetje leuk? Ja, maar ja. Prachtig. Ja, wat het is zo mooi om verder met de hangjongen te wezen. Nou, ik zou het zeggen. Verf is het mooiste wat er is. Ja? Ja. Waarom? Dat stijl. En kan je die stijl van verven dus omschroeven? Ja, dat weet ik. Ja. Dat vreeg is wat. We vernielen net voor. En altijd gezellig. Altijd. Altijd, ja. Ja.